Gisteren heb ik gewerkt van 9 tot half 7. En daarvoor en daarna heb ik echt geen tijd gehad om uitgebreid te vloggen. Wat je misschien wel snapt. Ik heb in de pauze een klein stukje gefilmd. Dat laat ik nu even zien. Het is een ontzettende andere kwaliteit weer. Man. Goed. Ik film maar even met mijn telefoon. Want ik heb mijn camera niet bij me. En ik hoop trouwens dat de wind wel niet hard waait. Anders horen jullie me natuurlijk niet. In ieder geval, ik heb lekker pauze van mijn werk. En ik loop lekker een rondje in het prachtige gebied. Moet je kijken. Beetje jammer van de weg, maar goed. Hier zo ontzettend mooi en ik ben lekker een rondje aan het lopen, want ik heb 3 kwartier pauze en daarvan is ongeveer het eerste kwartier voor de eerste 10 minuten zijn net voorbij. Super fijn, dus ik ga lekker ruim 25 minuten lopen, 35 sorry, en ik dacht ik ga eens vertellen over mijn ervaring als PM'er, pedagogisch medewerker, want ik heb een mooie rustpauze. En aangezien ik mijn camera niet bij me heb en ik tot 6:30 moet werken, leek het me erg leuk om hier even over te praten. Zo, even uit de wind gaan staan. Oké, hier is het uit de wind. Ik werkte dus voordat ik bij Koba ging werken bij een bedrijf in Breda. Maar we geen vriendjes waren, ik en het bedrijf. Ik paste er niet en het klopte niet helemaal. En ja... Ze hebben besloten me niet te verlengen, maar echt een ramp vond ik dat niet. Dus nu werk ik bij de Koba en ik werk hier op invalbasis. En ja, het is ontzettend leuk werk. Heel gevarieerd, maar ook best wel zwaar. Maar dat kan dus best zijn, zoals vanochtend. Vanochtend werd ik om, wat zou het zijn geweest, 7:30 gebeld alweer. En ze vroegen of ik om 8:30 op een plek kon zijn. Maar dat was voor mij een 1/2 fietsen. Dus ik zei, nee, ga ik niet redden. Want het is een 1/2 fietsen. En ik sta nog in mijn pyjama, ik moet nog eten. Dus vroeg ze, ja, wat red je dan? Toen zei ik, ja, 9:00. Dus ik moest om 9:00 op locatie zijn. En ja, daar werk ik nu dus vandaag tot 7:30. En dat is best wel een lange dag, kan ik je zeggen. Ik ben heel erg blij dat ik even rust heb. En ja, ontzettend leuk. Ik werk vandaag bij een peutergroep met 2- en 3-jarigen. En ik doe dus elke dag dit invalwerk. Nou ja, elke dag. Bijna elke dag dit invalwerk. En het bevalt me wel. Maar ik merk wel dat ik wel mijn vaste collega's mis. Ga ik heel eerlijk zijn, die mis ik echt heel erg. Goed. Wat het voor mij betekent om invaller te zijn... Ik fiets dus van hot naar her binnen Breda. Ik woon in Breda. En aangezien ik gebonden ben aan mijn fiets, heb ik aangegeven dat ik per se alleen in Breda wil werken en niet daarbuiten. Dus ik fiets van hot naar her. Wat ook goed is voor de kilometers en de beentjes. Maar wat op dagen als deze, als het zo koud is, niet zo prettig is. Maar ja. Het is hier zo mooi. Ik ga weer even lopen en ik spreek jullie vanavond nog wel even. Dat was inderdaad een beetje overkort over mijn werk. Maar het leek mij wel leuk om even iets meer te vertellen. Ik werk dus nu bij de Koba. Dat is een hele grote kinderopvangorganisatie. In Middenwest-Brabant. En ze zitten ook in Zeeland. En ik ben een invaller. Dat houdt in dat ik dus de dagen dat ik beschikbaar ben. naar locaties moet waar ze me nodig hebben. En... ja, ik heb het werk al iets eerder gedaan, in 2018. Maar toen was ik er een beetje klaar mee. En ik moet heel eerlijk zeggen, ik krijg het gevoel weer een beetje terug. Dus het is niet per se de baan die ik voor altijd wil blijven doen. Voor nu is hij wel oké, maar niet voor altijd. Zeker niet voor altijd. Op sommige plekken word je gewoon heel slecht ontvangen. En op andere plekken echt heel goed. Maar plekken zijn gewoon heel wisselend. En dat is natuurlijk niet altijd leuk.
Hiervoor heb ik in een kinderdagverblijf gewerkt in Breda, een heel klein schadelijk kinderdagverblijf. Maar dat bedrijf en ik waren gewoon geen vrienden. De collega's waren echt top, maar het werkte voor mij gewoon niet op dat bedrijf. En als je mijn vlogs weet, ik heb gekeken afgelopen jaar, heb je al wat meegekregen. Want eigenlijk sinds ik deze vlogs maak, heb ik dus zeg maar deze baan gehad bij het kinderdagverblijf. En ik weet niet, het was gewoon niet de beste plek voor mij. Ik had het echt naar mijn zin daar met de kinderen en de collega's, maar... En ook de visie was ik eigenlijk wel helemaal mee eens. Maar sommige dingen klopten gewoon niet. En dat was voor mij gewoon ook... Ja. Toen ik zeg maar niet werd verlengd, vond ik dat dus ook echt niet heel erg. Hoewel ik dus de collega's echt wel mis. Maar ja, het is niet anders. Daarvoor heb ik gewerkt bij een copyrightbureau. Ik ben bij de Koper ooit weggegaan om bij een copyrightbureau te gaan werken. Maar dat was dus echt totaal niet mijn werk. Want daar moet je dus zeg maar bepaalde teksten schrijven voor klanten. En er moesten bepaalde woorden in staan. En die moesten op exact bepaalde plekken staan. Om een voorbeeld te geven. Het ging over fietsen of wasdrogers. En het woord wasdroger moest dan op een aantal plekken in de tekst staan. Vooraf vastgelegde plekken. Ze zullen niet heel blij zijn dat ik dat vertel. Maar er zullen niet heel veel mensen zijn die kijken. Die zeggen, oh nu weet ik hoe een copywriter moet worden. Want de plek zelf is ook echt van belang. En ja, dat past er gewoon niet bij me. Ik hou echt onwijs van schrijven. Ik hou echt onwijs van schrijven. Maar... Op die manier niet. Het past niet bij me. Ik heb trouwens lekker theetje gepakt. En ja. Ik heb ook een tijdje ben ik postbode geweest. Wat ook wel grappig was. Maar heb ik ook echt 8 maanden gedaan. Maar ik had gesolliciteerd op een wijk naast de wijk waar ik woonde. Maar ik werd totaal een andere wijk ingestuurd. Wat echt 20 minuten fietsen was. Dat was echt niet leuk. Maar ja, het is niet anders. En dat zeg ik vaak trouwens, hè? Het is niet anders. Maar postbode dus. En dat was op zich wel goed werk. Want ik kwam uit HBO. Wat ja, was een zware opleiding. Ik heb SPH gestudeerd. Sociaal-pedagogische hulpverlening. Maar dat paste wel bij me. Maar het was gewoon te zwaar. Ik kon er niet meer aan. Het paste echt wel bij me. Het was echt wel leuk om te doen. Maar het was gewoon te zwaar en ik kon er niet aan. En daardoor liep ik altijd gestrest rond. En ik heb echt 3,5 jaar, nadat ik die opleiding heb gevolgd, echt heel veel stress gehad. Dus ik ben nu lekker aan het werk. En dat is wel heel chill. Dat bevalt me echt heel goed. En ik doe YouTube dus daarnaast. En dat is iets waar ik echt zo gelukkig mee ben dat ik hiermee begonnen ben. Ik heb altijd geblogd hiernaast. In plaats van vloggen heb ik echt jarenlang geblogd. Ik heb ooit een boekblog gehad. Het Leeslint. En daarna heb ik verschillende blogs gehad. Onder Just Masha. En A Hint of Blue. En het Leeslint heb ik denk 3 jaar gehad. Just Masha 1 jaar. En A Hint of Blue ook 2 of 3 jaar. En die website die bestaat soort van nog steeds. Maar die heet nu Masha Eleonore. En daar ben ik echt ook heel blij mee. Maar ik merk dat bloggen ook niet meer mijn straatje past. Vloggen is echt het ding voor mij geworden. En ja, het is zo leuk om te doen. Het bevalt me zo goed. Maar goed, daarnaast heb ik dus allerlei verschillende baantjes gehad. En dit jaar heb ik dus naast vloggen een baan gehad bij een kleinschalig kinderdagverblijf. Alleen, ook dat levert mij vrij veel stress op af en toe. Gewoon hoe het daar ging. Dus ja... Daarom heb ik af en toe ook weinig gevlogd. Maar de baan die ik nu heb levert me geen stress op. Deze baan levert me dus veel vrije tijd op. Veel extra tijd. Maar wat leuk is voor YouTube. Maar niet zo voor mijn portemonnee. Want ik maak wel minder uren. Dus ik wil misschien wel daarnaast of als vervanging iets anders gaan doen. Ik hoop daarnaast. Want ik vind het invallen wel heel leuk. Zeker met kinderen werken vind ik heel leuk. Maar daarom hoop ik dat ik daarnaast 1 of 2 dagen. Liefst 2 dagen. Een andere baan kan vinden voor daarnaast. Waardoor ik dus gewoon ook een beetje vast salaris heb. Want als invaller heb je nou eenmaal niet zo'n heel vast salaris.
Aangezien ik ook een 0-uur contract heb. Dat is wel een beetje jammer. Maar ja. Ja, mijn loopbaan in een notendop. Hopelijk vond je dit een leuke video. Als dat zo is, doe dan een duimpje omhoog. Vergeet je vooral ook niet te abonneren op mijn kanaal. Hier beneden op de rode in de abonneerknop. Als je dat nog niet gedaan hebt. Op deze manier blijf je op de hoogte van alle video's die ik upload. En daar maak je mij ook heel gelukkig mee. Want je helpt mijn kanaal groeien door dat te doen. Dus doe dat vooral even. Tot morgen!